Het grootste verschil voor mij na mijn transitie was vooral gewoon dat ik energie had om mijn leven te leven. En op het moment dat je je niet veilig voelt in het lichaam waar je in geboren bent, ben je de hele dag op een manier bezig om daarmee om te gaan. Ik ben Mart, ik ben 28, ik woon in Den Haag. Mijn voornaamwoorden zijn die, diens of hen, hun. En ik ben muzikant, theatermaker en ik werk veel met koren en met muziek. Tijdens Pride speel ik mijn voorstelling, het eerste avondmaal. En die gaat over mijn verhaal als transpersoon. Ik ben non-binair. En neemt eigenlijk het publiek bij mij aan tafel samen met mijn muzikanten mee in hoe voelt het om in verandering te zijn. En ik realiseerde vrij snel eigenlijk toen ik in transitie was dat een heel uitzonderlijk verhaal is en tegelijkertijd heel universeel. Want we hebben allemaal met verandering te maken. En tegelijkertijd doen we dat vaak dan ook alleen, omdat het best moeilijk is om daar verbinding in te maken. Dus vertel ik mijn verhaal over hoe het voelde om op te groeien als meisje en je daar niet thuis in te voelen. En je daar los van te maken en een manier te vinden om dan opnieuw te denken wie ben ik dan wel? En hoe geef ik dat vorm en hoe word ik daar gelukkig in? En in mijn geval, hoe word ik Mart? En daar gaat de voorstelling over. Over die hele reis. Het grootste verschil voor mij na mijn transitie was vooral gewoon dat ik energie had om mijn leven te leven. En op het moment dat je je niet veilig voelt in het lichaam waar je in geboren bent, ben je de hele dag op een manier bezig om daarmee om te gaan. Om je lichaam heen te kijken, elke keer als je langs een autoruit loopt. Om de aanspreekvormen heen te kijken. Gewoon omdat je gewoon je leven wil leven en omdat je weet dat je moet wachten. Maar dat kost heel veel energie en het zorgt er ook voor dat je bepaalde dingen niet doet. In mijn geval, ik ben maker en ik maak muziek. En dat betekent dat je op een podium staat als jezelf. En dat is heel moeilijk op het moment dat je niet jezelf kan zijn. En uiteindelijk was voor mij de mogelijkheid om in transitie te gaan, zorgde ervoor dat ik dit kon gaan doen. Dat ik op dat podium kon gaan staan, dat ik kon maken, maar ook dat ik nauwere vriendschappen kreeg. Omdat ik mezelf veel meer kon delen, omdat ik me prettig voelde en daardoor ook mensen dichterbij kon laten. Dat ik een relatie kon beginnen, omdat daar ruimte voor was. Dus er is gewoon zoveel meer geluk en zoveel meer licht. Ik zou mijn jongeren zelf vertellen dat het best veel kost om te komen waar ik nu ben. En dat het dat echt heel erg waard is. Het is nog steeds niet makkelijk om queer te zijn. Soms niet expliciet niet, omdat je met discriminatie of met voordelen te maken krijgt. Maar vaak impliciet niet, omdat je gewoon de hele tijd bevestigd wordt in je afwijken. En het duurt best wel lang voordat je leert om daarin bij jezelf te blijven. Dus ik zou niet zeggen per se, het komt allemaal vanzelf wel goed. Het is hard werken om gelukkig te worden als transpersoon of als queerpersoon voor mij. Maar het is zo waard. En ik zou zeggen, wacht niet te lang en ga dat risico aan en ga dat werk aan. En ga op zoek naar je geluk. Ja, ik denk dat er vanuit mijn ervaring dat er nog een lange weg te gaan is voordat er echt ruimte is om vrij te kunnen leven als transpersoon. En ik vind het belangrijk dat zien wat het met iemand kan doen op het moment dat je niet zelf kan kiezen hoe je in je eigen lichaam leeft. En het is als transpersoon nu
heel fijn om eindelijk gelukkig en vrij in mijn lichaam te zijn, maar dat heeft heel lang geduurd. En dat had niet zo lang hoeven duren als in het Nederlands de transgenderzorg anders was ingericht. En daar gewoon de verhalen van mensen centraal zouden staan. En nu wordt daar heel veel over gedebatteerd, waarbij het over heel veel gaat, maar zelden eigenlijk over de behoeften van trans mensen en trans kinderen die heel lang moeten wachten voordat ze hulp krijgen. En dat komt gewoon heel vaak door onwetendheid. En ik vind de ervaring dat je jarenlang niet mag kiezen wat je met je eigen lichaam doet, dat doet wel wat met je. Dat je gewoon geen zelfbeschikking hebt. En dat vind ik heel belangrijk, dat daar meer aandacht voor komt voor wat dat doet met iemand. Ik vier mijn identiteit heel erg in mijn werk. Wat ik heel mooi vind aan queer zijn is dat je best wel jong al gedwongen wordt om verder te kijken dan wat de wereld je presenteert. En zeker in het geval van trans zijn is, je krijgt toch nog best wel 2 hokjes gepresenteerd, jongetje, meisje. Je leert al heel jong nieuwsgierig zijn uit noodzaak naar wat er meer is, maar die nieuwsgierigheid die is gewoon heel leuk. En die zit voor mij heel erg in mijn werk als maker, als muzikant, als theatermaker. En die is heel aanstekelijk. Op het moment dat jij heel jezelf bent en heel nieuwsgierig bent naar anderen, nodigt dat anderen ook uit om zichzelf te zijn. Dus ja, die nieuwsgierigheid, die heb ik omdat ik queer ben. En daardoor ontmoet ik mensen veel meer ook zoals zij echt zijn, omdat ik echt ben zoals ik ben. En dat vind ik gewoon in het dagelijks leven echt vieren wie ik ben en wat dat brengt. Ja, en ik denk dat we tijdens Pride vieren hoe ver we gekomen zijn, maar dat we ook aandacht hebben voor hoe ver we nog te gaan hebben en wat we nog te behouden hebben. En er zijn heel veel dingen in te noemen. Binnen onze gemeenschap hebben we denk ik nog een lange weg te gaan om te zien dat we ruimte maken voor alle ervaringen. Sommige mensen hebben te maken met tegenslag door een queer zijn. Sommigen ook hebben te maken met racisme of andere vormen van discriminatie. Ik denk dat het heel belangrijk is dat op het moment dat je weet hoe het is om in de minderheid te zijn en daardoor ook benadeeld te worden, dat je dan ook inzet voor mensen die op basis van andere ervaringen hetzelfde meemaken. Ik vind dat echt heel belangrijk en nu des te meer. Pride the Hague is voor mij belangrijk omdat dit is mijn thuis. En het is een feest en het vieren van vrijheid voor iedereen. Niet alleen van queer mensen en niet alleen van mij. Maar alles wat wij winnen aan vrijheid om onszelf te zijn, daar profiteert iedereen van. En dat vier dan ook met iedereen. En ik vind het heel belangrijk om als queer persoon lid te zijn van mijn gemeenschap. Maar ook gewoon de meeste mensen waar ik mijn dagelijks leven mee ben, zijn niet queer. Maar daar vier ik graag hetzelfde mee. Want uiteindelijk profiteren we allemaal van die ruimte om jezelf te zijn. Dus voor mij is Pride belangrijk omdat het een mogelijkheid is om uitgesproken queer te zijn, maar met de hele stad die mijn thuis is. En dat vind ik gewoon heel leuk.